Dus hier het station van Middelburg. Kun je nog even verder gaan. Ja, de verbinding is eigenlijk enkel nog Vlissingen en ja, de andere kant naar Goes en zo verder naar je bestemming Rotterdam, Amsterdam. Ja, natuurlijk, dat busstation is niet zoals in België en jezelf hier. Je moet geduld hebben voor je bus en natuurlijk zijn er verschillende richtingen. Dus de richting Terneuzen terug en dan eventueel Vlissingen. Het is dus ook wel wat enige geduld hebben. En dus hier terug aan het treinstation staat er dus Amsterdam Centraal. Dus je kunt dus wel degelijk hier de Intercity nemen, Middelburg, Amsterdam Centraal. Dus wel bijzonder interessant. Een paar uur, hij zit in Amsterdam. Ja, eventueel voor een daguitstap en zo, is dat wel een keer leuk. Voilà, ik wacht hier ondertussen nog altijd op die bus. Ja, in Zeeuws-Vlaanderen moet je enorm veel geduld hebben. Hè. Dat is het grote probleem van het openbaar vervoer. Je hebt bepaalde lijnen, je komt dan aan en dan opnieuw is het wachten. En dat is vaak toch minimaal 30 minuten. En in de regio van Hulst kan dat wel een uur zijn. En dat maakt het toch wel lastig dat je feitelijk van punt A naar punt B soms uren moet doen voor een baan die amper op een 20-tal minuten ligt met de wagen. Nee, je verliest uren in Zeeland. Het is hier ook een bus, Gent Express, de 50. Ja, dat is ook deze, omdat hij in het weekend rijdt hij ook vanaf Terneuzen. Dus dat is hier de 50 Gent Express. Ja, we zijn net voor de spoorweg hier. Waarschijnlijk de trein die aankomt voor Amsterdam. Ik vermoed dat de trein is die uit Vlissingen komt. Vlissingen, Middelburg. Ja, daar is hij.